Hartelijk welkom, dit is het RTVA-journaal van vrijdag 3 oktober met aansluitend het weekoverzicht. Cultureel centrum Griffioen bij Uilenstede gaat verhuizen. Het theater- en cultuurcentrum gaat naar het VU. Volgens wethouder Maaike Veningen van D66 wist de gemeente hier niks van. Zij haalde daarom tijdens de raadsvergadering flink uit. Maar blijft staan dat de Griffioen vertrekt en wel eenzijdig opgelegd door de VU. Ik hoorde Griffioen bijvoorbeeld ook zeggen van, nou, de laatste keer in de commissie van, nou ja, weet je, wij zien eigenlijk best mogelijkheden om meer geld te genereren. Daar hebben we alleen een beetje tijd voor nodig. En dan wijs ik er wel op dat als wij daarvoor kiezen, dat het zou betekenen dat wij gaan subsidiëren dat de VU en Amsterdam straks minder geld kwijt zijn zodra de Griffioen naar Amsterdam verhuist. Kan een keuze zijn, maar ik stoor mij wel aan de wijze waarop buiten de gemeente Amstelveen om besloten wordt om de Griffioen weg te halen. Dat wij ons best doen om in gesprek te gaan en te kijken naar de mogelijkheden. Dat we geen reactie krijgen en op het moment dat er ook nog niet aan subsidievoorwaarden wordt voldaan. En als er dan ingegrepen wordt, dat we ineens wel benaderd worden. Wij vroegen de directeur van de Griffioen om een reactie. Het was al bekend bij de gemeente Amstelveen. Ik weet niet of het al bij de afdeling cultuur en bij de wethouder bekend was. Maar sinds 2 jaar is bekend bij de gemeente dat de Griffioen in 2017-2018 gaat verhuizen naar de VU-campus op de Boelenlaan. Dat is bekend vanwege de herontwikkeling van Uilenstede. Want er zijn ambtenaren van de gemeente Amstelveen bij betrokken? In de projectgroep of de stuurgroep zitten ambtenaren van de gemeente Amstelveen. En die op zich, zij weten dat al 2 jaar, ja. Ik kan me best voorstellen dat de gemeente Amstelveen het niet prettig vindt dat de Griffioen 1,5 kilometer naar het noorden verhuist. Dat is nooit leuk. Maar ik wist niet dat het zo gevoelig lag. Ja. En dat er ook een verwijt werd gemaakt dat de VU nooit contact had gezocht daarover. Of zelfs een overleg niet was ingegaan. Want dat is laatst is beslist niet waar. Waarom gaat de Griffioen eigenlijk verhuizen? Nou, er zijn 2 redenen waarom we gaan verhuizen. De Vrije Universiteit is al 5 jaar aan het bezuinigen. En ze kiezen voor de kerntaken onderwijs en onderzoek. En de niet-kerntaken, zoals sport en cultuur, moeten met minder geld toe. Dat is 1 reden. De andere reden is dat er ontstaat een volledig nieuwe VU-campus op de Boelenlaan. En tussen 2009 en 2018 verschijnen daar ontzettend veel nieuwe gebouwen. Die zijn deels al gerealiseerd. En die campus wordt dichter bebouwd en moet ook levendiger worden. En cultuur, ja, iedereen weet het, zorgt voor levendigheid. Dus er liggen kansen om daar een nieuw cultuurcentrum te realiseren. En daar wordt nu ook al aan gebouwd. Nou is er gisteravond ook besloten dat de Griffioen geen gemeentesubsidie meer krijgt van Amstelveen. Dat is toch logisch ook als Griffioen gaat verhuizen? Nou ja, voorlopig zitten we natuurlijk nog heel goed op Uilenstede. En bedienen we heel veel Amstelveners met onze cursussen en voorstellingen. Mm-hmm. En alle kalenderjaren 15, 16, 17 zijn we nog hier. En doen we ons werk, ondanks het feit dat er bezuinigd wordt. Mm-hmm. Maar een bezuiniging op de welzijnssubsidie van 48.000 euro van de gemeente Amstelveen is echt een enorm verschil in onze exploitatie. En wij hopen dat er in de cultuurbegroting wat ruimte is om in elk geval een deel van dat gat te dichten. De wethouder reageerde vandaag schriftelijk als volgt. We wisten van de plannen met Griffioen. Het is een beslissing van de VU en niet van Amstelveen. Natuurlijk vinden we het erg jammer dat Griffioen Amstelveen verlaat. We hadden het graag voor Amstelveen behouden. Met het vertrek verdwijnt het cultureel aanbod van Uilenstede. Dit weekend is Atelierroute Amstelveen 2014. De kunstenaars zetten hun deuren open om te laten zien hoe zij werken en waar zij werken. Herbert Bos van de Kunstuitleen Amstelveen vertelt ons wat er zoal te doen is. Atelierroute Amstelveen, dat is een weekend in oktober. En dat is een moment waarop de Amstelveense professionele kunstenaars een blikje geven, een kijkje in de keuken van wat zij doen. Je mag dus hun ateliers bezoeken. Dus dan kan je zien waar al die kunstwerken tot stand komen. En Amstelveen heeft veel professionele kunstenaars. En er zijn 72 deelnemers dit jaar. En dit weekend, aanstaande weekend, dus van 4 en 5 oktober, zetten ze de deuren open. En dan is het vanaf 11 tot 5 uur, kan het publiek daar terecht. En dat is altijd een heel leuk evenement, omdat het
prikkelt natuurlijk enorm om eens te zien waar al die mooie dingen natuurlijk tot stand komen. En hoe ze werken, met welke materialen en wat voor ruimtes. De een heeft hele grote ruimtes, de ander heel beperkt. Dus het is heel leuk om te zien. Kunstuitleen, nou dat zegt het erbij een beetje zelf. Dat is een plek waar mensen terecht kunnen om kunst te lenen, kunstvoorwerpen. Dus niet alleen, laten we zeggen, platte kunst voor aan de muur, maar ook driedimensionaal werk, sculpturen, beelden enzovoorts. En voor een bescheiden bedrag kun je die huren en dan kun je dat dus in huis neerzetten voor een bepaalde of voor een onbepaalde tijd. En dan kun je dus kijken van, nou, ik vind het mooi, misschien is het iets om op den duur aan te schaffen. Of niet, dan kun je het weer terugbrengen, kun je het weer omruilen voor wat anders. Dat is heel kort het systeem van kunstuitleen. Hoe komen de beelden, de kunstwerken, de schilderij, hoe komt dat hier terecht? In een eerder stadium hebben we alle kunstenaars aangeschreven en die hebben van ons een tijdstip doorgekregen waarop zij hun kunstwerken konden inleveren. Dat nemen we van tevoren in en afgelopen week, dus in de week voorafgaand aan de atelierroute, is de tentoonstelling ingericht en dat doen wij zelf. Dus het was op een gegeven moment een deadline stellen, dan moet het hier binnen zijn en dan gaan wij het inrichten. De Amstelveense gemeenteraad heeft als eerste raad van Nederland besloten om zichzelf beperkingen op te leggen en een gedragscode met elkaar af te spreken. Paul Meinhardt en Rob Ellermeijer leggen uit waarom. Collega Ellermeijer en collega Cassadé van de SP en ik zijn in het voorjaar op uitnodiging van de provincie hebben wij een gesprek gehad over de zorg. In brede zin, de decentralisaties. En een van de dingen die daar naar voren kwam is dat wij als tip werden gegeven dat we moeten werken aan een gedragscode. Waarom? Het gaat gebeuren, helaas, dat wij met ernstige incidenten in de zorg te maken gaan krijgen. En dan is het handig dat wij weten als gemeenteraad hoe we daarmee moeten omgaan. Dat betekent dus bescherming van de privacy, niet met name in de raad komen, niet verleid worden om te diep over bepaalde onderwerpen in te gaan. En daar zijn we eigenlijk nu raadsbreed mee bezig. We hebben niet origineel met z'n tweeën een initiatiefvoorstel geschreven. Wat we eigenlijk gedaan hebben, we hebben een korte presentatie opgesteld. Dat hebben we gepresenteerd aan alle woordvoerders van de zorg. En eigenlijk aan hun gevraagd, jongens, wat is jullie input en hoe zien jullie dat voor je? En we zijn daar nu in een werkgroep met elkaar aan het over denken eigenlijk. Nou, zoals Paul aangeeft, er gaat ongetwijfeld heel veel goed in Amstelveen. Maar er zal ook ongetwijfeld iets niet goed gaan. Ja, want dat zal overal gebeuren, want het is toch voor de gemeente iets nieuws. Wat dat betreft een belangrijke uitdaging. Nou, en dan is het essentieel dat we als politieke partijen geen, wat we noemen, incidentenpolitiek gaan voeren. Het belangrijke is dat het gaat om kwetsbare mensen. En dat betekent dat de persoonlijke levenssfeer van die mensen ook niet geschaad mag worden en geen object van politiek mag zijn. Nou, dat is een van de belangrijke dingen die we met elkaar willen afspreken in de gemeenteraad. En dat zal ook in de gedragsregels tot uiting gaan komen. Zaterdag 4 oktober is het Werelddierendag. Deze week werd in het Amstelveense Stadshart een nieuwe dierenartspraktijk geopend. Dierenwinkel Het Beestenkasteel heeft daar sinds kort twee dierenartsen. Piet Hellemans en Reinder Schuurmans. We behandelen hier honden, katten, maar ook cavia's, konijnen, reptielen, vogels. Eigenlijk alles wat door de deur naar binnen kan, dat kunnen wij behandelen. Ook goudvissen? Goudvissen ook, ja. Toevallig heb ik me een beetje toegelegd op visgeneeskunde. Ik ben een van de weinige dierenartsen in Nederland die ook vissen opereert. Dus als die behandeling nodig hebben, zijn die ook meer dan welkom. Ja, we doen hier aan preventieve gezondheidszorg, dus vaccineren, voorkomen dat dieren ziek worden. En soms als een hond diarree heeft, een beetje aan het braken is, mank loopt, dat zijn de meest voorkomende klachten eigenlijk die wij dan behandelen en oplossen. Wij doen ook operaties, castraties, sterilisaties, amputaties. Ja, heel veel eigenlijk binnen ons vakgebied kunnen wij hier uitvoeren. En dan nu het weekoverzicht. We beginnen dit weekoverzicht met een felicitatie aan al onze kijkers. U woont namelijk sinds vorige week vrijdag in de groenste stad van Europa. Maandag werd deze bijzondere verkiezing gevierd met het personeel op de gemeentewerf aan de Escapade. Super trots natuurlijk, wie maakt het mee? Net burgemeester ergens en dan een gouden prijs winnen. En ik wil nog even terug naar wat ik al eerder heb verteld ook bij mijn installatie. Want toen die vacature in Amstelveen was en ik besloot te solliciteren, ben ik natuurlijk incognito heel veel rond gaan rijden in de gemeente. En toen viel inderdaad dat groen en de kwaliteit van het groen viel mij enorm op. Ik heb het in alle interviews gezegd, ik heb het bij mijn installatie gezegd. En nou ja, mijn gelijk is daarmee ook bewezen, want we hebben goud.
Zondagavond waren het geen roeiboten, maar 3314 waterlichtballonnen die afstevenden op de finishlijn van de bosbaan in het Amsterdamse Bos. De grote waterlichtrace was het hoogtepunt van de allereerste Light Night van het KNGF. We zijn halverwege het evenement. Ellen, wat is dit? We zijn hier vanavond bij de allereerste geleidehonden Light Night. Dat is een evenement dat wij hebben georganiseerd om de geleidehonden één keer in het jaar in een stralend middelpunt te zetten. Dat verdienen deze dieren ook. Dit zijn natuurlijk dieren die ongelooflijk goed werk doen voor hun blinde of anderszins gehandicapte bazen. En daarom organiseren wij vandaag deze avond. En een van de onderdelen is, en ik wijs naar links voor mij, daar worden op dit moment duizenden lichtballonnetjes losgelaten van donateurs die deze lichtballonnen hebben gekocht. Die hebben wij voor ze te water gelaten. En dit eerste lichtje dat aan de overkant komt van de bosbaan wint deze race. Het Amstelveense onderwijs ondergaat de laatste jaren een enorme inhaalslag op het gebied van huisvesting. Bij de middelbare scholen loopt alleen het Herman Wesseling College nog achter. Het gebouw begint na jaren trouwe dienst tekenen van verval te vertonen. Dan rijst de vraag, grondige renovatie of nieuwbouw? Ja, er zijn geen dubbele ramen hier. De isolatie is dus niet goed. De luchtverversing is niet goed. Moet daarvoor het hele gebouw opnieuw gebouwd worden, vervangen worden? Nou, dat is nog in onderzoek op het moment. Daar zijn we met groepen mensen over aan het praten om een programma van eisen op te stellen. En daar kan uitkomen dat we het hier heel grondig kunnen renoveren en er weer een mooi schoolgebouw van kunnen maken, eigentijds en zo. Het kan zijn dat het beter is en efficiënter is en ook betaalbaarder is om een nieuwe school te gaan bouwen. Nu per 1 januari veel zorgtaken van het Rijk naar de gemeente gaan, kunnen de verschillen per gemeente zo groot worden dat het gaat lonen om te verhuizen. Dat kopte de Volkskrant vorige week. Wij vroegen aan de geestelijk gehandicapte zorginstelling Ons Tweede Huis of in de regio Amstelveen dat ook het geval is. De onderhandelingen met de gemeente zijn nog bezig, dus directeur De Bruin kan nog niet helemaal het achterste van zijn tong laten zien. Wat we merken in de zorginkoopgesprekken, dat is vooral dat zowel zorgaanbieders als gemeenten ontzettend aan het zoeken zijn hoe de kortingen van het Rijk moeten worden vertaald naar de zorgaanbieders. In de ene gemeente krijgen mensen met een gehandicapt kind veel meer hulp dan in de andere dus. De overheid heeft gekozen voor continuïteit van zorg. Hè. Dus eigenlijk blijft iedereen bij dezelfde zorgaanbieder in 2015 in ieder geval. En continuïteit van zorg betekent ook dat cliënten kunnen rekenen op hetzelfde zorgaanbod. Het is wel passen en meten hoe dat moet gaan. Als per 1 januari de zorg voor grotendeel verantwoordelijkheid wordt van de gemeente, dat er over een tijdje mensen gaan verhuizen omdat de zorg in een andere gemeente beter is? Nou, ik denk in ieder geval dat we er alles aan moeten doen om dat risico te voorkomen. En ik heb daar echt wel vertrouwen in. Ik heb het nu even over de regio Amsterdam en de Meerlanden, als je het goed vindt. En daar denk ik dat we heel hard bezig zijn om echt met wethouders te spreken over hoe gaan we dat nou in de toekomst voorkomen. Burgemeester Mirjam van het Veld heeft mede namens de Amstelveense gemeenteraad in een brief aan minister Ivo Opstelten aandacht gevraagd voor de problematiek rond de illegale wietteelt. Want ondanks het strenge beleid blijft het dweilen met de kraan open. Sinds dat we natuurlijk het strenge beleid hebben en alles sluiten waar we een wietplantage aantreffen, zijn er al 112 woningen gesloten. Dit jaar al minimaal 20. Alleen daar moet natuurlijk een oplossing voor komen, want we blijven sluiten. We sluiten er hier een en vervolgens ergens anders ontdekken we weer een nieuwe wietplantage. Dat is iets wat opgelost moet worden. Dat lossen we niet hier alleen in Amstelveen op, ook niet hier alleen in Nederland. Dan is het alleen het verschuiven van het probleem. En daarom roep ik de minister op om daar in Europees verband over na te denken. De dag van de ouderen, de dag van de stagiaire, de dag van de CP. Het bestaat allemaal. Alleen soms zijn er 5 onderwerpen op een dag. Wat vindt de Amstelvener hier nou van? Wat vindt u van de dag van? De dag van op zich. Ja, als er 5 items zijn waar de dag van is, dan wordt het wel een beetje gecompliceerd natuurlijk. Als dat elke dag zo is, dat er 5, dan ik denk dat het dan verwatert. Nou, ik heb er helemaal niks mee. Ik bedoel, tegenwoordig heb je zoveel verschillende dagen. De dag van de broer en zussen was gisteren, geloof ik. En dan weer de dag van dit en dan weer de dag van dat. Ik heb alleen wat met dierendag, zeg maar. De vegetariërs. Onder andere. En de dag van de stagiaires en de dag van de CP. Daar word je eigenlijk doodziek van natuurlijk, om zoveel dingen op één dag.
denk niet dat iemand dat kan volgen. U zegt gewoon één onderwerp per dag of helemaal niet? Nou, als je het dan doet, doe dan één onderwerp per dag. En anders moet je het gewoon laten. Aziatische restaurants zijn blij dat ze de komende 2 jaar toch koks uit Azië mogen laten komen. Maar ze moeten wel zelf Europese koks opleiden. Woensdag is hierover een akkoord ondertekend door minister Asscher en de Aziatische horecasector. De in Amstelveen gevestigde vereniging van Chinese horecaondernemers wil gedurende deze 2 jaar vast onderhandelen om ook daarna gespecialiseerde koks naar Nederland te kunnen blijven halen. Sinds 1 januari 2014 is het voor alle Aziatische restaurants niet meer mogelijk om koks uit Aziatische landen naar Nederland te laten komen werken. Dus over 2 jaar dan stoppen de vergunningen weer voor Aziatische koks om naar Nederland te komen. En dan moet de sector dus zelf Nederlandse koks hebben opgeleid. Dat is een beetje te kort door de bocht, zeg maar. We zeggen, is nu dus discussie gaande. Wij zullen dus ook de komende tijd dus met de overheid in dialoog blijven te houden. Wij zeggen oké, voor de basisfuncties in de Aziatische keuken is het wel realiseerbaar om dus niet Aziatische koks in dienst te nemen. En dan nu het weer. Vanavond is het rustig en is er kans op mist. De temperatuur daalt naar 10 graden. Het weer dit weekend begint op zaterdag goed met een afwisseling van zon en wolken. Het wordt dan 20 graden. Aan het einde van de middag en in de avond neemt de bewolking toe en gaat het vanuit het westen regenen. Zondagochtend kan er hier en daar nog wat lichte regen of motregen vallen. De middag verloopt dan grotendeels droog en de zon laat zich misschien ook wel even zien. Maandag is het droog en schijnt de zon zo nu en dan. Het wordt daarbij niet warmer dan 15 graden. De wind is over het algemeen zwak tot matig vanuit het zuiden. Dit was het RTVA-journaal van vrijdag 3 oktober. Wij zijn er maandag weer. Ik wens u een heel fijn weekend. Dag!